Ja, hij moet dat toch ergens zien, de wedstrijd eigenlijk niet meer met dat opengebroken straten gedaan. Maar hij moet het volgens mij ergens zien, op een koffie. Dus even kijken. Ja, ik zie een bordje, Ton. Kom eens. Hey, op een koffie. Jawel, we hebben het gevonden. We hebben het gevonden. Hier is het open, ja. Hé, moeten we naar binnen denk ik hier. Kom eens kijken. Zo, hé. Ho, op een koffie volgens mij. Volgens mij ben ik een beetje verkeerd. Ik zal eens heel even kijken wie het weer gaat. Want dit is wel heel erg leuk allemaal, maar volgens mij kan ze geen koffie drinken. Volgens mij niet. Dan zei oh wacht, hé, kijk dan. Daar, zei het. Sorry voor de storing, we lopen even heen door. Hey, joh. Ah, kijk eens hé. Ah. Toen komen we. Die juffrouw die wil ik heel even vragen. Hallo. Sorry, omroep PNM, we zien volgens mij door de verkeerde deur binnenkomen. Moet ik even vragen, wie zit gij? Ik ben Lisa Thijssen. En ja, je zit hier ivrig achter de papieren en achter de computer. Ja. Met, Ik ben hier de algemeen administratief medewerker bij Open Koffie. Dus ja, van Appenkoffie. Ja, van de lunchroom. Ja, daar willen we naartoe. Ja. Aha, ja. Deze weg volgen en aan de deur komt u er vanzelf binnen. Oké, hartstikke bedankt. Kunt u vragen naar Wilmy Stemkes, die is aanwezig. Oké, die heeft een beetje de algemene die is leiding. een van de oprichters van Open Koffie, ja. Oké, gaan we verder kijken zeg. Hé, lekker warm hier trouwens. Koud hebben we niet hebben nu. Nee, dat komt dan, kom mee. Gaan we even hier, even kijken. Oh, hier zitten al de mensen gezellig. Goedemiddag. Hallo. Zo, hey, kijk eens wel leuk. Hé, kijk eens wat in de stoel ligt. Kijk eens hé. Daar zit er dan. Mooi hè? Nee, ik ga even verder. Nee, kom op. Eens even kijken. Goed, ach, kijk eens hé dan. Man, trouwens dat duimt me eraan denken, ik heb ook nog niet gegeten. Oh ja, zeg, dat is mooi, dat is gasvrij. Ja, zo zijn wij hè. Ja, mooi hé. Daar moet je hiervoor zijn. We zijn hier bij Oppe Koffie. Ja, klopt. Ja, ik vroeg me de eerste de beste die ik tegenkom op de Ja. koffie. Dat wil zeggen, we kunnen hier koffie krijgen dadelijk ook. Zeker weten, zeker Ja? weten, ja. En een hapje erbij En een eventueel. hapje erbij, een broodje of een pannenkoek of een kop soep. En komt u ons bedienen of? Als u wil, kom ik bedienen. Maar Ja. meestal hebben we daar onze meisjes voor. Aha, en ik zie daar ook ik ga heel eventjes vragen bij de meisjes, ja? Oké, mag dat? En niet alleen meisjes, want ik zie daar ook een kerel staan, of niet, hè? Hallo, en ja, wie ben jij als ik vragen mag? Ik ben Linda. Linda. Ja. Hey Linda, ja, we komen er dan nog op terug, maar je hebt van mij al een heel bekend gezicht in elk geval, hè? Nu wel, ja. Linda en de achternaam? Van de Beuken. Linda van de Beuken. Linda, jij werkt hier? Mhm. En? Ja, gezellig. Ja, gezellig. Zou je ons dadelijk eventjes ook iets willen brengen? Want wij hebben zin in een broodje of een kopje koffie. Mhm, dat Ja? gaat. Dat gaat gebeuren, Ja. oké. Nog eventjes kijken naar deze drukke meneer, zeg. En, hè? Ben hier ook op de koffie. Ja, zeker. En wat... Wat af. Perfect, zeg. Ja, dat is nodig dat de zaken goed schoon zijn, hè? Ja, Ja. Hey, en leuk, hè? ja heel Ja? leuk. En Want die hadden wij graag. ja, jullie kunnen het goed met elkaar. Oh, zeker. Ah, kijk, dat Ook is... met de rest. Ook met de rest, ja, dat moet ook, hè. Je moet samen een team zijn, hè? Ja, samen Oké. met die. Wij gaan lekker een plekje voor zoeken hier. Hey. Hartstikke leuk om jullie te zien. Hey, mooi. Oh, hier is het heerlijk, man. Hier is het heerlijk. Zullen we eens hier gaan zitten? Die Linda, die kost de zaak hier runnen wel, hè? Zo. Ik zit. Ah, ik heb Linda hier. Hallo. Linda, we hebben net al even gepraat, hè. Wij wilden graag wat eten. Ja. Zou dat kunnen? Ja. En een kopje koffie erbij. Ook. Mogen wij dan voor de cameraman en voor mij allebei een kopje koffie, dus 2 maal koffie.
Oh, dat wordt ook nog allemaal netjes genoteerd. Zo is dat, zo moet dat gaan. Prima. 2 maal koffie. Hij moet ze nog niet afleiden natuurlijk. Hè. Mooi. Linda, wij wachten even gezellig zeg. Hé, oké. Prima, dankjewel. Gezellig. Kom de bestelling doen. Ja, dus 2 tonijn en 2 keer koffie. De koffie doe jij? Ja, Oké, ga ik die tonijn maken. is goed. Ja? Aha. Is dit uw beroep om hier... Ik ben vrijwillig, maar het is wel mijn vak, ja. is vrijwilligerswerk Ja. hier? Ach, geweldig. Bijna 36 uur in de week. Dat is echt vrijwilligerswerk. Maar het is wel uw werk. Ja, het is niets nieuws. Nee, niks. Want het geeft vol automatisch. Ja, nou, vol, maar moest toch wat onder zetten, want anders zal het liggen. Ja. Of nee, Linda, dat, Ja. het is niet allemaal zo wie je het roept. Kijk. Ja. Ja, dat is wel makkelijk toe, ja. Ja, zeker, dat is lekker. Oh, dat weer nog lekkere koffie, dat weer met surf komt dit roet. Ja. Dat is het leuk om hier te werken. Ja, Ja? dat is gewoon gezellig. Gezellig. Als er soms niet, als het niet zo druk is, kom je even aanvassen of wat anders bij dan thee of nee, ik bedoel vork en metten verzamelen en allemaal. Oh ja. Dus gewoon alles opruimen, dat het ja. weer netjes Ja. goed ziet. Ja. Dus hebben ze eigenlijk de ganse dag toch wel een beetje werk. Ja, zo. dat wel. Maar het leukste is als er mensen zien. Ja, natuurlijk. Ja, we blijven nog even zitten hier, Ja. dus we maken het gezellig samen. Ja. Heel leuk. Mooi. Ja, goed zo zeg. Is dat niet een beetje spannend soms ook, Linda? Ja, Ja. ja. En dat nog met de camera erbij, denk je van, Ja, joh, ja. als dat nou maar goed. Ja. Maar dat is het geweldig Ja. met je, hartstikke goed. Nou, kijk eens toch. Prachtig. Nou, dat is gelukt. Goed zo, dan gaan we naar de broodjes. Ja. Oh, dan kunnen we een broodje halen. Oh, kijk eens, dat ziet er mooi uit zeg. Dankjewel. Prachtig. Nou, smakelijk Nou, eten. dankjewel hè. Gaan we lekker doen. Oké. Ik heb het op. Het was heerlijk zeg. Boah. Ach, dat is Linda al. Och. Alsjeblieft, dat bestek en alles opruimen. Ja, zeker. Gerritsen dat bij ons doen, zeg. Fijn. Het was, ik kan ze doorgeven aan de kok, het was heerlijk. Dat is goed, ja. Ja. Goed, dan ga je ze alles opruimen nu. Mhm. Werk ze al lang hier, Linda? Ik weet niet hoe lang nog, maar wel op een woensdag. Oh. Dat wel. Ja. God, dat is het netjes. Hier is de ene bord fijn leegmaken. Ja, geweldig. Ja, dat had ik nu weer verkeerd aangepakt. Hè. Echt hoor. Ik had het gewoon op één gezet. En zo moet het. Hebben ze zich dat allemaal geleerd? Wie ze dat heen moest doen? Of is dat gewoon... Ja, ik denk automatisch of zo. Ja, gewoon geweldig. Ik pak het gewoon zo aan. Geweldig, hoor. Mooi. Maar ik zie, moet ik even wat vragen? Ik zie, er is ook een vaatwasmachine. Afwasmachine, ja. Ja, dat is wel handig, hè? Ja. Wat als je hier ze alles schoonmaken, even spoelen allemaal? Ja, schoonmatig. Anders wordt het dag niet, hè. Ja, zeker. Net perfect. Oké, we laten het gauw doorgaan, want Linda is dicht overal alles neer aan het kieven. Moet we kijken. Ah, is goed. De Hans, die zie je ook van onschatbare waarde, hè? Want als dit er niet hadden we niet zo'n mooi bestek en niet zo'n mooie borden. En dan Linda natuurlijk, wat ons heeft rondgeleid. Hè? Nou, hartstikke bedankt voor de gastvrijheid. En tot ziens, dag. In Mijl. Bedankt voor de gastvrijheid. Op de koffie.